De twee broeren en 3 zussen van Marianne Vaatstra bleven 13 jaar lang op de achtergrond, maar willen voor één keer haar een persoonlijke verhaal vertellen. Van de middag kwamen ze naar de redactie van Omroep Friesland. In het programma Neet op Vreed zeggen ze misschien allen waarom. Voor het eerst. Het had 13 jaar lang een groot drama geweest. En ze hebben nou oppakt. Er is een einde. Dat zal nog lang worden. Er zal nog van alles achter mij komen. Wat ik wie wij geen weet van haar. Maar het is nou zeker dat een einde aan de zaak komt. En daar gaan we 13 jaar lang op wachten. Ja. In 1999 werd Marianne Vaatstra deervoen in een grijde bij Veenkleerster. Ja, en daar iets heen en ja, zoals haar vrienden en Avi, zoals daar steen mijn hele protte verdriet en ik zoals hij, zoals daar steen niet lang. Mijn politieman inmiddels, die weet er inmiddels al. Ja, en dan stapt door de sleet heen en gaat erheen. Ja, en daar ligt Marianne dus ook. Snijntien werd de 44-jarige vertochter Jasper S. in zijn wenning in Oudwoud onhouden door een arrestatieteam. Ik vind voor zijn familie verschrikkelijk. En ja, dat is het eerste. Dat is heel raar. Dat is het eerste waar je aan denkt. Ik omdat je ze wel wat kennen. Denk je van, oh jee. Kijk, dat Rennie zei, het is voor 13 hele liefde voor u een mokerslag. Hij had gewoon eigenlijk 2 families meesleept in de ellende. Nevens de familie kende Marianne de vertochter net, Likas Wolderen suggereerd wordt. Ik denk dat ze hem net kent had. En ik denk, en ik weet zeker dat ze net met hem vrijwillig het land ingang is. Dat weet ik zeker. En het is haar ook aan. Ze weer op een verkeerde tijd, op een verkeerde plek. Op dit stuit zit de vertochter nog heel tijd in beperking. Hij mag alleen nog praten met zijn advocaat Jan Vlug en met rechercheurs. Jasper S. wordt boppetat onderzocht door een psychiater die het Openbaar Ministerie adviseren zal. Op grond daarvan kan het OM vragen om de vertochter opnemen te litten in het Pieterbaancentrum.